Tijd voor zwemles voor deze baan in het zwembad van Budaat. Maar een soort orenbaan maakt de man wachten voordat zij beginnen kunnen. Want er is een grote kwad om zweminstructeurs. Mede ook natuurlijk door de lockdowns, dat de scholen dicht zijn geweest, het CIO's is dicht geweest. Er zijn ook weinig leerlingen die kiezen voor het vak zweminstructeur. En zeker nu met de coronatijd, als er iemand ziek is, dan mag je niet werken terwijl je normaal aan het werk zou gaan. En dan loop je echt tegen een tekort aan. En dat is lastig, voor zowel het personeel als voor de nieuwe zwimmers. Het is zaak om jonge meisken warm te maken voor het vak. Dat is slagen bij Ilona de Jong. Zij kwam per tafel in het zwembad terecht. Ik wilde heel graag stoppen met mijn andere baan en iets nieuws gaan doen. En zo had Anita contact met mij opgenomen of dit wat leuks voor mij was. En ja, ik vond het sprak mij meteen heel erg aan. Ik vind het heel erg leuk om te zien hoe de kinderen groeien in het zwemmen. Vooral de eerste groepen als ze net binnenkomen vind ik heel erg leuk om te zien en ze dan verder te helpen. Dat ze uiteindelijk zonder drijfmateriaal kunnen zwemmen vind ik heel erg leuk. Voor nieuwe baan kan het wel even dooien, voordat zij een plakje krijgen kunnen. Je ziet dus ook dat de semi-privé, dus de 4 leerlingengroepen, echt een wachtlijst heeft van een half jaar. En in het reguliere zwemonderwijs, dus de groepen met 9 leerlingen, dan zitten we toch echt wel op 2 tot 4 maanden. Een hele mooie diepe duik in Je merkt nu ook met corona dat er veel uitval is en dat ze inderdaad erg weinig leraren hebben. En ik loop hier nu stage, maar ik word ook wel regelmatig gevraagd om in te vallen. Wel met toezicht van andere collega's natuurlijk, maar dus je merkt het wel heel erg dat er tekort is. De komende tijd zal dat nog zo blijven. Al had ze er inderdaad in kwarten weer wat naar je oorwaaks bij. Er waren vorig jaar al 2 in opleiding, die gaan allemaal volgende week of over 2 weken examen doen. En die andere 2 ja, die konden geen examen doen vanwege de lockdowns. Maar over 2 weken heb ik weer 4 gediplomeerde instructeurs erbij, dus daar ben ik heel blij mee.